Gelof Koopmans komt weer waarom in Grauw dit voetbalseizoen. Voor weer hoe waarding om weer waarom te komen? Je trainen voor Burnwest en je bent natuurlijk in het dorp Grauw. En je bent nog steeds trainer. Ik ben een trainer Blun van A2 en B1 in al die trainen die ik vet ben West. Ja, en dan krijg je hem en dan komt er een telefoontje van de jeugdcommissie van nou, was je in de jeugdcommissie komen? Ja, had ik de Fries bel in de roer. Nou ja, goed, daar hoek ik niet lang een uittekening. Ik heb voor het jaar zijn. Ja, en toen kwam er een functie vrij bij GVC. Roy Wolfgang kritiseren ja, dat net zien hier. Helaas net mijn verder gang en had ik graag trainer worden voor Ajax. Plus nou een functie, een soort hoofdtrainer voor alle jeugdtrainers. Nou ja, dat hoorde ik in de lange uittekening. Ik zei van dag ja, dus de baan ben ik bij me omkwam. Nou, en mee natuurlijk als voetballer. Ja, want de naaie trainer, André Hondeling. Ja. Wie is de vorige seizoen al praten? Je wil gauw zijn best vorig seizoen waar de best in. Wie is de vorige maand praten? Ik heb met André nooit praten. Nee. Ja, als je mijn vader voetbal of horen en zeggen. Dus ik ken net mijn praat, maar de klikken wie de vatten dadelijk. Ja. Ja, dan komt bij de trainingen weer. Wie tegen bent dan met? Ja, de koersjongen, dat doe ik wel eerste. Ja, het ben een jonge jongens, hè. Ja. Je weet vandaag als oudje weet je wat begint wat te schelden met de hoeren en gek dan natuurlijk. Hè. Ja, samen met mijn Paul, Paul is de oudste. Ja. Nou, en dan kom ik en ja, dan komt Erik als een van de vrienden. Ja, vrienden zijn van hier van mij. Maar goed, ik ken ze en voetbal natuurlijk, ja, komt het wel toch bij mezelf. Nou, en ik denk dat het voetbal belangrijk is. Je hebt een hele naaie rol. Moest je het daarom wennen? Ja, vooral om het feit dat ik ben vanuit Belsen vroom kwam met een blessure. Een blessure die ik eigenlijk in principe al hier mij omrond. Maar nooit echt les voor je. Tot op een gegeven het koen niet meer. En dan bleek dus dat ik een soort ontsteking in de hakkie richting Achillespezen. Ja, en dan heb ik, ik denk bijna een drie of vier maanden omkant. Ja. En de fysiotherapie, ja, en dan mist de eerste twee wedstrijden van de B-competitie door zo'n mij. Maar voetbal is toen een zwie onder die kun. En de baan, ik ben dan wel een sportman in had er niet en daar baal ik ontzettend van. Ja, goed, behulp van Fysio in Leeuwarden en Maria, uw verzwaagster, ben ik bij fit ben. Ja, dan krijg je een rol dat verdeelt wat voor de verdeling voetbal. Ja, dat lijkt me wel. Ja, een beetje gek, ouwe gek man. Het is al een beetje het bloed ernaast wel je. De scheidsrechter was een beetje het bloed ernaast wel je. Ja, dat is gewoon, dat is mijn rol. En dus kijk me in en moet ik ons opstellen en dat doe ik het ook. Dus, je begeleidt de jonge zeg. Nou, en dat is helemaal mooi. Dat heb ik nodig, vind ik. Je hebt stil in de middenboot. Je hebt kinderen overheen, volgens mij. Je hebt voetbal op zich hele goede wedstrijden. Maar toch, het is het laagste stikje. Op de goals ontbreken, op het wolkrijk net. Ja, dat ja, hoe kan het? Ja, ik weet het. Het is een stukje, misschien is het een stukje van ervaring. Niet, ja, hè? Dat is, ja, een jonge spitshest. Sander Frem, hartstikke goede voetballer. Ja, en dat geluk met het jong gek. Ja. En hij had wel neus voor de goal. Maar als je van het zien bal dat er maar vier wingen in, ja, dan is het rendement net dat je zegt van nou, doe best een dus het goed. Terwijl het wel heel goed kan. Ja. Nou, en dat geluk, dat krijg je steeds meer. Heb ik in steeds meer te scoren. Nou, en dat doet het fantastisch. En ja, dus helaas, en Niels Huidbrink is helaas ook uitvallen, maar in een zwierde knie blessure. Ja, die zulke jongens, dat ben wel jongens die voor de goal gaan, voor de bal gaan en die scoren kennen. Ja. Nou, en Lars, hè? Lars Boer. Jammer dat hij nog net zijn vijf plekje heeft. Nee. Want dat is ik wat stabiele factor. Ja. Eigenlijk moet je draaien voor jou en in veel tijd nodig hebben. Ja, het is hartstikke jammer dat Lars er niet meer bij is. Dat volgens zijn eigen seizoen door het nog wel een paar weken, misschien wel een paar maand. Maar ja, misschien mist hem ik wel net. Want toch, hè, we hebben een selectie van 22 man, prutte jonge jongens en veel meer al die goede tien. Maar doe mist hem wel de boel scherp te horen en wij nodig ondersteun. Zie dat Paul en ik doe dat ook wel en Erik de Wit ook wel. Maar met hen erbij heeft toch nog een stukje meer ervaring. Heb ik altijd heel voetballen en goed voetballen, dus die wil ik weer erop praten. Ja. Is André de goede trainer van GVC? Vind ik wel. Waarom? Ik vind dat we hebben jonge jongens die goed voetballen kennen. En de positie speelt dus hartstikke goed. En dat is wel een trainer die de jonge jongens nog wel naar een hele plan kan tillen. Terwijl ze soms slagen.
het seizoen slagen is dat ik blessurevrij eruit kom. En dat ik van mezelf echt het gevoel heb van ja, ik heb een stukje meerwaarde inbracht extra bij GFC. Want ja, let er heel goed, er is toch niks mooier dan je in de hoofd mag voetballen. Ja, van leuk publiek, wel heel kritisch publiek. En dan vind ik dat maar te kennen. En dan ben ik wel eens luisteren worden. Ja, dat is toch mooi, we zijn een jonge groep. Gemiddeld leeft die 23 hier. Nou, dan komen we per heel ratten, van drijf jou wel ratten erbij. Ja, dat is alleen maar mooi. En je trainerscarrière was voortzetten bij GFC? Ja. Dat is een gigantisch soort jeugd, hè? Ja, klopt. En het is natuurlijk wel, de flow is ietsjes minder de komende jaren. We hebben een heel goede selectie door de jaren. Ja, en ja, daar moet je aan werken. En dat doorwerken hebben we alleen maar gediplomeerde trainers. Ja, en het mooiste is natuurlijk wel, als je met z'n allen gewoon blauwe, zou je dat nou doggen. Misschien in Tillebeek wel wat de sfeer, dat we te volle eisen aan jezelf. Ja, je moet ook zien wat er aan komt. En ja, ik hoop de gesprekken met gaan met de jeugdcommissie en met de technische commissie. Mijn contract verleng jou mee bij de Haas. Ik zit er zelf aan doorheen. Ik denk het Haas wel. Maar goed, je weet het net. De carousel ja, die erin werd, en voor hetzelfde, ja, dan ga je zo zijn. Maar de meesteek is gewoon een mooi bij GVC blauwe. Of fietsje naar de club daar. Het Ties en Vrees zijn wel lekker trainen, snijden bij bier drinken. Nou, is er niks mooier dan dat. Succes en bedankt. Doe ik bedankt.